Goedemiddag en welkom vanuit Eerlehuizen. Hier op het Gruttewetter van de Vluizen. Voor de zesde wedstrijd van het SKS Kampioenschap editie 2024. We zitten zowat op de helft van dit kampioenschap. Naast mij een nieuw gezicht, voor gewoon dan. Jeroen de Vos, welkom. Dankjewel. Tweevoudig winnaar van de IFKS, altijd bij de Eelkje 2. Maar vorig jaar best ophouden en heeft het 26 jaar lang dien. Waarom best ophouden? Nou ja, ik zou niet zeggen dat het genoeg was geweest, maar op een gegeven moment dan... je moet ook 60 jaar de kaart trekken, er komt van alles bij kijken. Het zeilen, daar hebben we geen afscheid van genomen. Het is meer gewoon ook wat er omheen zit. De regelerij en het zeilen is nog steeds prachtig. Ik zeil nog wel eens mee en in de toekomst ga ik nog wel eens meevaren, denk ik. Maar voor nu is het even oké zo. Maar meevaren dan als bemanningslid of ik weer als skipper? Nee, bemanningslid. Ja, dat is het makkelijkst. Ja. Ja. Ja, is dat volle makkelijker als skipper? Meegevraagd worden, dat is heel makkelijk. Ja. En dat is ook hartstikke leuk. Ik zou ook af en toe eens mee met een trainingje en zo, dat is prachtig. En wat is dan die rol? Nou, gewoon even helpen bij wat ze even over willen hebben. Dan kijken we even naar de trim of hoe dingen gaan met de manoeuvres. Dat is hartstikke leuk. Ja, 26 jaar lang heeft de Moordien aan de IFKS, maar de Eelkje 2. Winnen verveelt nooit, toch eigenlijk? Nee, zeker niet. Nee, dat is hartstikke leuk. Nee, maar het is ook gewoon het proces om met een ploeg mensen iets op te bouwen, te leren en dingen. Dat je merkt dat dingen beter gaan, dat is fantastisch. Dat is hartstikke leuk. Ja, dan vertelde ze van de morgen van ik heb eigenlijk met drie ploegen werken. Een ploeg Hollanders, een mix met Hollanders en Friezen en alleen nog met Friezen. Ja. Welke van die drie wien dan het meer succesvol? Ja, goeie. Uiteindelijk de laatste ploeg, ja. De Friezen? Ja, dat is wel zo. Ja, zeker. Ja. Ja. Is dat ook een... kun je daar een vinger op lezen? Waarom wie die meer succesvol? Ja, uiteindelijk, het is niet zo dat we 3 verschillende ploegen hebben gehad. Zoiets gaat heel langzaam over. En uiteindelijk, hoe lang je het met elkaar doet, hoe meer je ook leert als het goed is. En hoe beter het dan gaat. Dus dat is ook denk ik de reden. We moeten het even over de wedstrijd van Juster. Want de Azen zitten we hier zielen dus op de Vluizen. Prachtige, ideale omstandigheden, denk ik. Maar Juster bij Langwaar, wie ik een krankzinnige wedstrijd eigenlijk. Van scootjes van Zoon naar 2, van 6 naar 1, van 3 naar Olven. Ja, hoe heeft u die wedstrijd beleefd? Nou, dat is hartstikke mooi. Want kijk, Langweer, het doel is helemaal uitgediept. Maar het meer is er niet groter door geworden. Dus de rakken daar zijn niet super lang. En als je dan een boei hebt met stuurboord ronding, dan wordt het een hele tactische zeilerij. En de wind draaide ook heel sterk. Dat kon je ook zien, dat schepen die uit de onderwindse ton kwamen en niet op tijd regen ging en de wind ging dan naar rechts, konden ze niet meer overstag. Het overkwam, voor mij was het Heerenveen of Sneek. Het was een heel tactische wedstrijd. Ja. En Lemmer had op een gegeven moment heel goed de wind. Die ging een keer door het midden en die pakte daar weer hartstikke veel schepen. En sommigen hadden dat juist andersom. Dus dat is hele moeilijke, voor de adviseurs een hele moeilijke wedstrijd geweest. Ja, het werd heel frappant. Een heel frappant ding wil ik er even niet heen. Dat wie de valse start. 2 keer een individuele valse start van de hele mannen en van Akkerem. De bordjes werden ook omheen gehouden op het startskip. Hele mannen, je weet wel waarom. Akkerem denkt van, mij niet gezien. Ik ziel gewoon terug. Ja, eigenlijk kind dat natuurlijk net. Hè? Want letterlijk Akkerem ook weer heel lang in de clinch. Mooie Jereveen. Mooi Sietse Brouwer. Die ik nog een oorvaring. Laten we even jaren naar Sietse Brouwer. Wat hij daarvan voelt. Dat hij nog hinderhoorn heeft van Akkerem. En hoe het ook dit maar eens keer. Ja, we hebben een dikke doek in de kop. Maar dat is wat te repareren na de competitie. Veel dingen les van. Oké. Dat weer met Akkerem. Akkerem weer vals starten. Akkerem had je me eigenlijk de hele wedstrijd wat dwars zitten. Hoe zit hij nou op waarom? Ja, wij hier net terug dat hij vals starten weer. Dus wij hebben gewoon onze wedstrijd van Akkerem. Ja, maar achteraf is het natuurlijk wel kloten. Want ze houden hier in principe op, wist wel de hele wedstrijd. En dat is gewoon net wenselijk, zeg maar. Dus we moeten misschien wel zeggen hoe dat ze hem gewoon dat het scootje wat aan vals is en trots het gewoon uit de wedstrijd halen wil. In de wedstrijd zelf. Ja, dat zei het Sietse Brouwer en hij bloot eigenlijk heel professioneel. Hè. Hij zei het van, je moet er eigenlijk net al te volle hinder van hebben. Maar eigenlijk kind het toch eigenlijk net dat Akkerem er net eruit hellen wil terug de wedstrijdcommissie? In het gewone wedstrijd, ze hebben hier een iets ander reglement. Is het zo dat je bij een gewone individuele valse start word je er niet uitgehaald. Dat doen ze alleen maar bepaalde, de U-vlag en de zwarte vlag. Dan word je eruit gehaald. En als je dat niet doet, krijg je zelfs extra strafpunten. Dus het begint ook met de vraag, wist Akkerem het? Wat denkst?
Dat weet ik niet. Die zat er niet aan boord. Ik heb wel de start gezien en ze lagen bij de linkerend van de startlijn. Nou, als je het ergens goed kan zien, dan is het daar. Dus, maar goed, of ze het weten, dat wist ik niet. Ik kan me toch indenken als het een start is en je weet dat het al een beetje kantje boord is, dat je dat in elk geval zelf wel heel goed in de hollen hebben. Absoluut. En dan ga je ook, laat je degene aan het zwarte verrekijker erbij pakken en naar het schip kijken van staat ons nummer erbij. Ja, maar dan heeft jarenlang skipper geweest. Als het enigszins twijfelt, dan is toch wel waarom? Ja, nou wij hebben ook wel eens een wedstrijd uitgevaren, zelfs gewonnen. En dan waren we vals gestart. Ja, dat is lekker dom. En dan leer je ook een hoop van. Dat je de volgende keer bij twijfel heel goed naar elkaar kijkt. Gaan we zelf terug. En intussen kijkt iemand naar het schip. Die dingen moet je ook doen. Ja, ik kan me nog hier op dit wetter nog herinneren. Jenne Woord, maar Gerrit Pietersma. Ja. Die was echt net oorsketten. Ja, klopt. Ja. En toch denk ik dat die skippers dat gewoon weten. Het is, als jij in het midden van de lijn ziet, is het heel moeilijk te zien. Het was bij Akram niet het geval. Maar daarom zie je bijvoorbeeld bij Olympische Spelen ook. Als je een hele grote vloot hebt, zie je zo'n halve maandje in alle schepen die voor de lijn liggen. Omdat op het einde bij het schip en bij de pin kan je het goed zien. En in het midden kan je het minder goed zien. En waarom gebeurt het dan hier net bij zo'n hele mannen? Het zijn minder schepen gewoon. Er zijn vloten die zijn 2 keer zo groot. Dus dat is het verschil, denk ik. Ja. Het Jereveen er wel echt heel bot hinder van hoor? Ja, zeker wel, ja. Ja, die zijn gewoon... kijk, of ze sneekvlag voor mij voor ze hadden kunnen pakken, dat weet ik niet. Maar ze zijn in ieder geval achteruit gevaren daardoor. Want ze hebben gewoon moeten aanvallen, verdedigen op Akram. Oors hier Jereveen misschien nog wel Boppe Ornstein in het tussenklassement. Dan hadden ze wat schepen in moeten halen volgens mij. Die voeren ook wel weg hoor. Dus of dat gebeurt is dat te speculeren, dat weet ik niet. Nee, we zullen het nooit weten. We zullen het nooit weten. We pakken wel even het tussenklassement erbij. Na 4 wedstrijden. En dan zien we dus dat Grauw het punt Njoggen, dan Ljouwert, Olverpunt Njoggen en dan al Jereveen, mooi Tretjen Njoggen. Zit al heel dicht bij elkaar. Snits, 15 Njoggen, De Lemmer, Sontje Njoggen en op de tweede kaart binnen tussen Drachten en de Zuidwesthoeken. Beide hebben 43 punten. Dan naar het waar, Jeroen. Want het waait. En het waait behoorlijk. 5, maar uitzitters naar 6. Nou ja, is dit dan ideaal zielwaar? Ja, het zit op het randje van kan je nog zeilen, zeg maar. Dat was het geluid ook een beetje dat hier rondging vanochtend. Maar ze hebben besloten om te kunnen zeilen. En als ik ze zo zie, en het is makkelijk gezegd van hier vanuit een boot die op sputpalen ligt, gaat het goed. Aan boord is het misschien anders, maar het ziet er goed uit. Want nogmaals, door het jarenlang dus zielt bij de Eelkje 2 en de IFKS. Deze omstandigheden, hier staat dan extra iets van, nou ja, ik weet het net. Ja, die twijfel is er altijd natuurlijk. En je hebt natuurlijk altijd... Weet je niet twijfels dan hoor? Nou ja, kijk, je hebt natuurlijk schepen die doen het heel goed met harde wind. Je hebt schepen die doen wat minder goed met harde wind. En als jij dus op een schip zit wat heel breed is en veel stabiliteit heeft, nou, dan durf je het makkelijker aan. Of dan, laat ik het zo zeggen, dan heb je gewoon net iets meer potentie in zo'n dag dan een smal scheepje. En dat heb je hier in de vloot natuurlijk ook. Ja, en neem dan even de namen erbij, smelle skipjes dat bin. De Drachten bijvoorbeeld is heel smal, Sneek is smal, maar die zeilen altijd wel goed met harde wind. Grauw? Grauw is ook aan de smalle kant. De Dracht is voor mij het smalst. Maar je hebt bijvoorbeeld ook schepen als Langweer, Leeuwarden, Jouwen. Dat zijn wel de wat forsige schepen. Die willen wel graag zeilen. Die willen wel graag zeilen. Ja. Maar direct misschien mee te krijgen van, ja, had je Boppe Ornstein in het klassement. Ja, en in dit geval is dat Grauw. Dan heb je misschien, nou ja, als er een wedstrijd uitgaat, vind ik net slim. Maar dan stinkt mooi weg Boppe Orn. Ja, zeker. Ja, je moet toch klassement denken. Ze zijn pas op de helft natuurlijk. Maar ja, als je een klassement wil winnen, moet je ook in de zin van het klassement denken. Dan moet je elke dag zo op zeilen, vind ik. Dus dan kan je best die overweging. Of je voelt je heel sterk met harde wind en dan wil je juist wel weer graag zeilen. Eigenlijk moet je gewoon, als je kampioen willen worden, dan moet je met welke wind en nek, je moet er mee om gaan kunnen. Ja, zeker. Ja. Goed, we gaan even naar Jan Jonkman, want wij kunnen wel speculeren hoe de wind, waar die waai komt en 5, 6, maar uitzitters naar 6 of 4. Maar Jan Jonkman, die weet het echt. Ja, in vanmorgen een enkel spaatrein, maar er stond wel een krachtige wind. En die horen we vanmiddag ook vast. Maar de zinnen komt er wel bij. Wat hebben we vanmiddag dan? We hebben eerst een wind, die komt uit het zuidwesten bij, is een kracht 4 tot 5, maar uitzitters in 6 en die draait in de rin van de midden naar het westen toe. En dan nog steeds een 6. Ja, dat wordt wel even schreppen voor de skippers. Maar ja, het ergste wat een skipper overkomen kan, is een lek skip en een lelijk wief. Nee, een leuk wief, dat wil natuurlijk geen in, dat was toch ook net. Nee, dat wil ik hier niet. Nee, dankjewel Jan. Dan even hoe de fluzen, want je hebt zo heel vaak zield, toch? Ja, we hebben het we gaan hem namen gelegen vroeger en latere tijd op Eluze en op het einde op Heeg.
Dus we hebben op de Vluze heel veel gezeild en ook op de Hegemeer. Ja. Dus dat er één wit werd de skippers Joert van de Midje rekken mee horen, maar dan bestond dat. Nou ja, wat is het lastige van dit wetter? Nou, het water waarin ze hier zo meteen gaan zeilen is hartstikke breed. Ze mogen tot aan de Elehuizen, tot aan Diewaal zeilen. Nou, ze hebben hem hier nu afgezet, ook door de Geul. En aan de kant van Elehuizen, het oude Elehuizen, dat ligt hier onder het water. Dat is afgezonken. Maar daar zijn ondieptes. Dan kan je zelfs dingen raken, een muurtje, een grafzerk. Dat gebeurt hier wel, dan vliegt je zwaard omhoog. En dit is gewoon minder diep. Dus dat is niet de eerste plek waar je wil zitten, zeg maar. Nee, dat het zwut omheen gaat, ja, dat kost snelheid. Precies, ja, en het is ook gewoon iets minder diep daar. Zeker in de hoek daar. Dat is de ene overweging die je hebt. Dat is vooral voor als we de linkerkant van de zandloper ingaan. De wind is nu zuidwest. Hij is al ietsje zo. Het meer is ook zuidwest. En hij gaat later iets ruimer. Gaat hij die kant op. Dat betekent ook dat je iets meer naar die kant van de baan moet. Dus dat is de overweging in de slagen. Als ze een kruishak ingaan, kun je natuurlijk kiezen. Ga ik naar rechts of ga ik naar links? Ga ik midden door? Die overweging die zullen ze met die winddraaiing moeten maken. Okay, zullen we gauw even naar de wedstrijd leiden? Dat is Wiebe Huytema en die vertelt welke route er van de Midje in leidt. We hebben gekozen voor een songles. Normaal, wat is normaal, maar we wonen eigenlijk een gatebaan op een delbaan. Maar we hebben het behoorlijk win. Dus 5, 6 uitzetters naar 6. Of 4, 5 uitzetters 6, zou ik het zeggen. Dus we hebben gekozen eigenlijk voor een songles. Want wat is dan het probleem? Zo'n je wel een gatebaan? Nou, maar een gate dan is natuurlijk onder 2 ton. En je komt van voor de wien, de boven een ton, en dan zie je naar beneden toe. Heb je de 2 ton, dan kan je kiezen. En dan wordt er vaak gejpt worden, zeg maar. En dan met deze wien, nou, dat link. Dus dat wil we eigenlijk net. Dat zei Wiebe Huytema. Ja, zij kiezen dus voor een songles en net voor een op-en-delbaan. Dat is safer, dat is veiliger. Dat snapst, dat is logisch. Ja, als je een gatebaan die op zich prachtig bij deze windrichting zou passen, want dat gaat mooi in de lengte van het meer, dan moet je gijpen. Of omdat je die gate kan je beide kanten op. Als jouw voorganger linksaf gaat, dan ga je rechtsaf om even een andere rak in te gaan. Maar dat gijpen, dat kan links zijn. Zeker. Waarom dan? Waarom is dat dan link? Omdat je gewoon een meter zijn schoot moet binnenhalen. En dat zeil, die gaffel die blijft naar voren twisten. Dit zeil wil niet over, dus je moet heel veel ver binnen de wind gaan varen. Dan pas komt hij over en dan komt hij ook met gang over. Dan moet je hem goed afstoppen, dat hij niet die giek breekt. Dus dat is wel een uitdaging, absoluut. Ja, en dat is denk ik gevaarlijk dan voor de eigen bemanning. Ja, en schepen die om je heen varen ook. Dat denk ik, ja. Want als je dicht bij elkaar ligt en diegene naast je die grijpt ook, kan de giek op bij jou over het dek komen. Dat is niet de bedoeling, maar dat zijn allemaal dingen. Als het druk wordt bij zo'n gate, dan is dat wel een uitdaging. Dus ik snap de overweging wel, ja. Ja, dus is het logisch dat ze nou kiezen dus voor een songles. Nog even hoe de waarsomstandigheden, hè? Want het is nou voor het eerst deze hudde wien. Dus zoals niet kijkt, al die brede skippen die ben echt wel een beetje in het vaardiel. Is dat dan Joert Ek, Sesto die hield dan op Ljouwert? Dat scootje misschien? Of? Ja, je moet het schip Je moet het schip maar even uittrimmen ook. En dat je gewoon lekker zeilt met deze wind. Daar begint het ook mee. En dat je goed wegkomt met de start. Nou is de start vandaag, denk ik, is altijd belangrijk. Maar ze hebben hier een heel groot lang kruisrak, een breed water. Dus je kan altijd je baantje wel vinden. Anders dan bijvoorbeeld gisteren op lang weer. Dus schepen met goede snelheid, die gaan er vandaag gewoon goed uitkomen. Ja. Maar waarom is het dan oors als mij lang warm? Omdat het er een volle kwartere startlinie is en hier is het volle breder. Ja, en hier kun je bij deze huddewien, kun je altijd wel wat goed, maatje? Bij een kleine startlijn en bij kleinere rakjes gaat het heel veel om positioneren. En als de een dan voor de ander zit, die zal altijd het windbaantje bezet houden. Dus voor de achterliggers zijn er gewoon minder opties. En hier met een grote kruisrak, dan kan je even midden door of onderin. Dus er zijn gewoon meer opties. Nog even hoe de scootjes die het bovenin mooi doggen. Want ontnoten hebben 4 wedstrijden hoorn, 4 orenwinnaars. Dat is echt wel uniek natuurlijk. Mooi met Grauw, Ljouwert, Jervin, Snits en De Lemmer. Matten die nou al, of zullen die nou al zien naar het klassement echt? Of gaan ze nog volle meer gewoon van die on die? Ja, ik zou dat wel doen. Ja, het klassement, ja. Uiteindelijk gaat het om het klassement. En dan moet je er ook over nadenken. Ik bedoel, ze zijn pas op de helft, dus er kan nog van alles gebeuren. Maar als jij bijvoorbeeld nu op plek 2 ligt en je kan met een gewaagde manoeuvre eerste worden, dus dat zou fantastisch zijn als het lukt. Maar stel dat je een protest krijgt of er gaat mis en je moet een strafrondje draaien, dan lig je 5, 6, misschien wel meer plekken achteruit. Dus dat is eigenlijk een hele... Ik noem het wel dat als je naar het casino gaat, je kan 1 euro winnen of 7 verliezen, ga je het niet doen. En op die manier moeten ze ook nu over het zeilen nadenken. Je kan ook zeggen van, ik heb het nu even niet nodig. Ik hou die tweede plek en doe niet meer die aanval naar het eerste.
later in de week, als het echt om de knikkers gaat, dan ga je dat misschien wel doen als het nodig is. Maar op die manier moet je er maar naar kijken. Behalve als je bijvoorbeeld zoals Juster de Lemmer, die laai op plak zien of een joggen. En die gaat in één keer met een geweldige slag naar 2 en dan naar 1. Ja, als je niks te verliezen hebt, dan kun je... Dan... Sowieso, absoluut. Dan moet je aanvallen. Ja. Maar op plek 2 of 3 of 4, als Grauw op zo'n plek ligt, ze hebben nu slechtste wedstrijd 4. Die zijn dan tevreden. Vaar maar lekker uit. En neem geen risico's meer. Ik bedoel, als je 1 kan pakken, moet je het doen. Maar dan moet je niet te veel risico over nemen. Ja, Douwe is zeker wat dat betreft al een hele betoefde zieler. Een echte wedstrijdzieler. Die zal dat risico ik nooit nemen, denk Je ik. ziet ook hoe ze starten. Dat ze vaak wat midden in de lijn. Ze hebben de ruimte. Ze hebben misschien niet de beste start van de lijn weg. Maar ze hebben een schip wat ze goed snel kunnen laten varen. En daarmee komen ze wel naar voren. En als je op de randen start of in de drukte start, pak je gewoon meer risico. En daarmee kan je dus of voorin eindigen of achterin. En dat zijn misschien ook de redenen dat de resultaten wat fluctueren. Ook omdat ze aan elkaar gewaagd zijn. Maar uiteindelijk is het allemaal een risicoanalyse. Ja, Jenno trekt dat de wedstrijd even uitsteld is. Dat komt dan toch vanwege de waarsomstandigheden te Huddewien? Dat weet ik niet. Dat zou kunnen. Ik bedoel, het waait hard, dus dat zou een overweging kunnen zijn. Omdat ze De baan met de oors in lijn worden, zei ze nou. Het leek, hij is iets naar die kant gegaan. Ja, hij is iets gekrompen. Dus dan moeten we de startlijn waarschijnlijk verleggen. Ja, maar het gaat gewoon terug, hè? Ik hoop het wel. Ja, we zitten hier mooi, hè? Nee, maar dat is omdat er dus echt loeren wie van skippers die misschien net starten woen. Ik jette van Grauw, van Huzum. Huzum wie zelfs zodanig die zijn van nou, ik kan me net voorstellen dat er sealed wordt, Joert. Ja. Nou goed, wij bepalen nou hier op het voordek, er wordt gewoon sealed. Ja, kijk, we pakken zo wat drinken erbij. Het is makkelijk oordelen hier, maar ik hoop het wel, ja. Oké. Dan laten we er even uitgaan. Dankjewel Jeroen, ons Safir. Na de wedstrijd zitten wij hier weer op het voordek om de hele wedstrijd nooit te bepraten. Maar nou eerst even eruit voor de reclame. En dan geven we gauw naar het live wedstrijdverslag. En dat wordt Joedek weer terug, Eelke Dijkstra en zijn compaan Geerle Tadema. Ontaast. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranje Woud, Rabobank en Hayema Hielkema. Lieve, wat hebben wij het toch mooi voor elkaar. Oh, Albertina Agnes, prinsessen van Oranje, zeker weten. En ik ben ook zo trots op de Prinsentuin. Heb ik zelf aangelegd. Oh ja. En toch, Willem, vergeet ik, er klopt iets niet. Nee, er ontbreekt iets. Kom nou naar Ultiem Buitenleven voor de allermooiste tuinmeubels, barbecues en kampeerspullen. En profiteer ook van uw summer sale. Kijk, dit is het ultieme buitenleven. Bij Scandinavische Woonwinkel in Sneek geloven wij als familiebedrijf dat meubels moeten passen bij jouw manier van leven. Echte Scandinavische meubelen kenmerken zich door hun kwaliteit, tijdloos ontwerp en gebruiksgemak. Kom langs in onze winkel in het centrum van Sneek of bezoek onze webshop voor nog meer inspiratie. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranje Woud, Rabobank en Hayema Hielkema. Goedemiddag, welkom. Je bent weer waarom hier op het wedstrijdwetter bij Eerlehuizen, hier op de Vluizen. We beginnen aan een uur naar het live wedstrijdverslag van Eelke Dijkstra en Geerle Tadema. Ja, Eelke, haast nou enig zicht, want de wedstrijd is voorlopig even uitgesteld. Er wordt ook even wat verlijn, de route wordt verlijn. Haast nou zicht op wat er nou gebeurt? Nou, ik hier het nog net, maar Geerle, welkom Geerle, die zit je naast mij en die had zien dat ze de baan correct helemaal omlezen. Dan wordt het nog wel een songlas, alleen dan gaan we boei in je bakboord om. En wat houdt dat in? Nou, die baan omlezen is dan net in zijn toer, maar ze hier hem voor het publiek ik al zo mooi maken, in feite, dat de reden tonsjes, en dat is waar de alle taskogers achterlezen matten, hier ze deunen op de baanlijn. En als die baan omdraait, dan maar meer op de boppenkant Geerle. Ja, klopt. En ze zien de ton vrij dicht, de wedstrijdton vrij dicht op de rand van het wedstrijdwetterdellijn.
En omdat die wien nou toch een beetje rommel is al. En dat ze toch ingaan op het verzoek wat een aantal skippers hier om die eerste tonnen bakboord om te doen. En net op die ondiepte te starten. Dus net voor het publiek wat op een wal zit, waar weer in beeld te starten. Maar iets verder de vluizen op om daar te starten, waar het iets dieper is. Ja, betekent wel dat die bovenste tonnen bijna het zin wedstrijd kan te lezen. Nou, noemen ze die wedstrijd verbreiden. En met de skipper niet daar deuntje lezen, moet ook al even verplaatst worden. En dan gaan we het even met deze wien. Ja, het tiental aan boord, misschien wel 100 aan boord. Die gewoon het anker op. Misschien is er ook wel net een goede skipper aan boord. Dus dat kan... Ja, dat is wel een beetje zonde, want de omstandigheden ben prachtig. En de skipper ben goed reeft, ik ben er klaar voor. Ik grauw zoals direct waar even in het zeil in de vak. Dus die nemen in die zin net volle risico's. Aan de andere kant, en Joert, ik weer even de camera. En dit keer staat hij op het voordek bij Huzum. Dan kunnen we Joert eens even zien wat voor spierballen hier aan boord zitten op het Huzum scootje. En hoe het werkje dit straks wordt. Hè? Ja, Huzum, daar komt op de Hennesen hier best wel wat moeite in het begin. Met name in die wedstrijd op de Hennen met wat hudderen wien. Maar just, volgens mij zei ik geen reef in de vak. Dus tenminste nog een goed schenko. Zit er een lietsreef in. Ik dacht dat was net. En, nou, ze maakt het makkelijk, maar er ligt een lietsreef in te zitten. Nou, nee, het is wel een nee. Nee. Dus, het is de fok vol, maar de fok vol. Maar ze hebben ik nog een kar, hè? Misschien had ik nog lietsere of gruttere fokken. Nou, qua oppervlakte vaak net, maar wel met meer of minder bolling. Dus met iets meer bolling broeken ze vaak voor iets lichtere wien en met minder bolling. Dus als het zeil iets vlakker is, die voor de huddere wien. Om die, in ieder geval die wien die bij de zeil stroomt. Om die goed onsluitend te houden bij die zeil en dat je geen wervelingen krijgt. Dus daarom was vaak met huddere wien wat vlakkere zeilen. Hè? En met wat minder wien iets bollere zeilen. Want dan gaat die snelheid van die wien ook leger. En ik kan dan makkelijker het profiel van die zeilen volgen. En dat het lichter waait, kan dat met meer bolling. Dat betekent meer bolling, meer verplaatsing van die wienstroom. Waardoor dus meer snelheid meidje kist. En als het harder waait, dan laat die wien er los bij de zeil, omdat er te volle bolling in zit. Dat is misschien wat technisch, maar voor de liefhebbers wel interessant. Nou, je kunt ook mooi zien het scootje van drachten met de twist, dat is de verdraaiing van die zeil, oftewel de stand van die gaffel en de stand van die giek. Hoe die verdraaien, en met huddere wien was daar iets meer verdraaiing in, dat die wien wat makkelijker loslid en dat er wat minder druk in die zeil komt te staan. Ja, en aan de ene kant zeggen we dan dat die baan dus helemaal opgescoot wordt. Maar dan had de commissie er wel alles om dienen. Ik maar die orenbaan om het publiek zo dicht mogelijk de boordjes op het wetter te krijgen. Hè. Dus het kost nou meer extra tijd, maar... Ja, nou, zeker omdat het tijd is. Dat zal dan wel wat een kwartere wedstrijd worden. Want de bemanning en de skippers zijn al wel aan het inzielen. Ik wil voorzien dat het om het hudderwaait is wel iets letter het wetter op. Om met name gedurende die wedstrijd wel fit te blijven. Want het is wel keihard werkje. En ook nu is het misschien wel harder werkje dan tijdens de wedstrijd. Omdat ze nu toch vaak wat meer heel inzielen. En als het echt mooi in cruiserak zit, dan als het een keer goed onder wien heeft, dan is het vaak wat lichter dan steeds met hele wien. Want dan was het hele stuk een scoort binnen helje. En op een gegeven moment worden die bemanningen ook vermoeid. En deze tijd telt wel dubbel mij voor de wedstrijd. Dus, maar verwacht je wel dat het binnen een kwart kleer zal. Dat het net een heel lang uitstel zal. Als de man met geweer stiet kleer. Als we eerst schot krijgen, denk ik dat de vlagen naar onderen gaat. Ja. En dan betekent dat we, nadat de witte vlagen strutsen is, dan gaat het 10 minuten procedure naar 1 minuut in. Ja, dus eigenlijk is het een half minuut schot. Dus het is even wachten op de start van de wedstrijd. Op de Vluizen bij Eerlehuizen. En daar hier ik Jeroen de Vos, de analist, het al over. Dat je zegt het nou net, maar dit wetter is, zijn alle Friese marren ontstaan toch veenafgravingen. Wie vroeger al je bosk en moeras.
Ja, en toen gingen ze sletsjes graven, diekjes onlezen. Ja, daar is het schot. Nou nog 1 minuut voor het 10 minuten schot. En klonk de groen in en zo ontstonden die marren. En wie er ik een dwarpje dat er ontstond. Eerlehuizen. Maar toch, die afgravingen, ja, creëerden ze hun eigen gevaar. Trots de stormvloed, het werd er hier meer grip op dat het lange leger lag. En hoe stroomde het, ja, regelmatig. Eerste keer 1540. En toen wie Eerlehuizen al onder werd. Toen is het dorp op opgebouwd, het Sjerkentoer en het Sjerkhof. Maar in 1860 weer er nog een grotere stormvloed en is het hele dorp onder water verdwenen. En als je dan zegt, we zielen op Eerlehuizen, nou dat is Ja, letterlijk. Ja. En daar is het 10 minuten schot. Hoe het 10 minuten je we los, dus op Eerlehuizen. Oer het Sjerkhof en oer het Sjerken. Er loopt nog een markeringboeitje op dat wetter. Dat een zwart-giel markeringboeitje. En er is zelfs door de VVV een verhalenroute op maken. Dus je met bootje binnen en je scannen daar de code der boppen op Eerlehuizen. Krijg je het hele historie, het hele verhaal te jaren. Oer het dorp wat je verdoen is onder wetter. Op dat wetter zielen de 14 scootjes. En je we los. Straks. En het wordt een spannende wedstrijd, hoop ik. Ja, de omstandigheden maar zeker. Wat is er nou oors en oors? We suggereren ze al mensen hartstikke plané op het Huizenmescootje. Ja. Nou ja, dat is nog gewoon heel belangrijk. Hoe goed is die team? Hoe goed kan het samenwerken? Hoe fit is dat? En dan is het gewoon keihard werkje. En sorry dat de speler op tijd goed bijstaan heeft. Dus in Kruisrijk, als het Kruisrijk ingeeft, als ze scoort noen heeft, of in ieder geval voort naar de tonnen. En dat het hem goed in een tramhak is. Dus zo lang waren dit nog in de laatste 8 minuten toch nog wat bijstellen wil. Zo wacht ik, Sartien door ze er nog even in het zeil. Hier is ook al in. Dus daar lopen ze nog hierbij. Dan moet zelfs de reeftouwen moet er nog even in. Die hebben ze eruit helpen vanwege het lichte waar. Dan hebben ze nog 8 minuten voor de start. Dus net een ideale voorbereiding op deze wedstrijd. Huizum. Juist er een prachtige wedstrijd. En sjuggens even, de gieken trot wetter. Het waait hutje. Baan aasje wil je naar achtergrond. Ja, hier word ik al een beetje wat gebaard nooit skip. Wat ben het voor gebaren? Zo van nou, het waait dus eens de hut. Ja, daar ligt het wel op, ja. Ja. Nou, nog steeds staan ik deze wedstrijd zal ik de bemanningen die het meeste traint had, die het goed op elkaar spelen binnen, die het gewoon fit binnen. En ik deze omstandigheden wend binnen. Dat sterk met traint haast, dat is de wedstrijd met zielt haast. Nou, hier is het dus een rut. Dat betekent dat we, ja, even zien, 3 schoten. Geen wedstrijd meer vandaag. Dat is wel heel betiet. Wat gele. Ja, ik zit net boeten nou, maar ik zit nog een keer binnen, maar daarvoor weer in prachtige omstandigheden op de zielen. Dat is wel. En dit is wel een hele snelle beslissing. Hè? Ja, je kan ik ja. wel even wachten, maar ja. Het ligt wel onder druk van de skippers dat het nou uitgesteld wordt. En hier voorop vies ik net slim staat in. Resoluut is hier de commissie van Eerlehuizen, de watersportvereniging Koudem. Die zei het gaat net terug. We hebben geen wedstrijd. Ik geen uitstel meer. Treien schoten. De wit-blauw geblokte vlaggen. Ja, en dat budget voor de mensen in Heli tees die op wat zijn, hè? Ja. Heel spietig. Ja. Het is nog, ja, de beste stuurlui staan er wel. Ik heb het idee van, ja, dit is mooi zielwaar, maar ja. Ja, nou zeker Huizum had hier, hè. Die zou ik prima de vak nog even kennen. Ja, het waait hut, maar dan was het hut werkje en dat, ja, het is heel zonde. Het is echt We zullen heel jammer. Griff even jaren straks bij de commissie.
wat hun overwaging is dat het, ja, zo liekt het. Woord van het start- en finishskip, de 7 Wolden. Daar stiert ik wedstrijdleider Wiebe Heitema. Wiebe, je hebt het ouwlast, dat ken het. Nee, het gaat even te kijken eigenlijk. Nou, we zitten te kijken om er bij de 20 knopen. Nou, ja, 5, dik 5. Maar hij gaat zo nou aan zitten er wel naar zo'n 28 knopen. Dus ja, dat kan gewoon niet. Nee, terwijl net het zielen. Ik kan wel zielen, maar net het zielen. Nee. We zeggen ik dat Huzum achter hem Delphi voer en Johannes die raap ik heel luid van dit kan echt net. Nee, dat leert er wel blikken dat het niet cool. Dus maar ik weet het weer wel duidelijk. Alleen dan gaan we met wel even de boel kleermaat zien. Nou, we in de goede vlagen dan niet aan touw zit, maar dus we moesten er even op knopen. Dus het kost even tijd, kleer. Ja. Wat spiet er, jong? Ja, het is hartstikke zonde. Ja, krek. Ja, krek een beetje te vallen. Nou, maar ja, kleer dat nutje. Daar kunnen we niks van doen. Ja, nee. Maar dat was de zonde. Hartstikke zonde, want van de morgen weer helemaal nog geen sprake van. Nee, dat hier eigenlijk ik niet verwacht dat ik eerlijk ben. Nou, alle voorspellingen. En ik krijg nog contact met Jan Jonkman. Nou, die zei ik van ja, doet het aardig constant. Maar er zit toch, het is hier gewoon te vol. Ja, jammer. Jammer. Nou ja, we doen er niks om. Het binnen de omstandigheden. Het is het waar, dat hebben we net in de hand. Het is zat het is en we hebben het een extra wedstrijd. Resoluut antwoord. Ja, duidelijk. En zei ik in de roer, hè? Wij net. Ja, wij net. Nee. Wij mij er wat van vinden. Daarom, wij willen het graag. Ja. Dus, maar ja, waarschijnlijk ik nog geen verwachtingen dat het wat aannemen zal. Want ja, het is redelijk betiet nog. Hè. Ja, het is hier nou op zich uitstel weer. Ik nog wel een optie west. Ze kennen het. Ik nog een, nou ja, het tijd had ik net precies, maar ik geloof dat kwartier voor fjouwen ongeveer de wedstrijd uitstellen. Ja. Dus ja, daar hadden ze net verkeersen. Nou ja, was het zo is. Daar kennen wij een heel soort van fine, maar ja, dan houdt het op hier op de Vluizen. En dan zullen wij even waarom op het vaardek. Nou ja, wat de mening is van uw analist, wat die er vindt van dit waar. En die zit vanzelfs bij Arjen de Boer. Ja, Jeroen. Wat een domper. Ja, super jammer. Maar ja, ik snap het ook wel. Ik bedoel, we zijn net al op het randje. De wind zou later in de dag wat afnemen. Dat lijkt het niet echt te doen. Dus ja, het is wat het is. Ja, maar Van der Moorn zegt zo, hier staat Van der Moorn ook al een beetje het gevoel van, nou, ik weet net hoe het komt. Ja, zeker. Ja, toen we naar buiten kwamen op het bootje, dat merkte jij wel met alle... Ik weet wel trouwens wie het. Nee, ja, we zeiden net al, het is op het randje. En nog wel, als je daar op een schip zit, is het toch wel anders dan als je hier op een boot zit. Nou, ja, jammer. Ja, maar komt het dan ook misschien wel, de wedstrijd, wij willen het natuurlijk heel erg graag. De wedstrijdcommissie wil misschien ook wel graag, maar ja, die maakt wel insteken voor de veiligers. Ja. Maar ik denk vooral dat het ook bij de skippers zelfs wel komt. Dat weet ik niet. Ik hoor dat er op de marifoon best wel veel gesproken wordt. Maar Akkerenwoe bijvoorbeeld niet. Pieter Meter die zei van, dit willen we net. Ja, nou ja, voor mij is het uiteindelijk de meerwaarde hier die beslist, geloof ik. Die zullen we wel bedacht hebben dan. Ja. Nou, wat een domper. Ja, jammer. Maar ik snap het wel. Maar het is altijd jammer. Ik had het even gekeken. Ja, maar heeft het zelf ook wel eens meemaken? Dan luistert op het wetter en dan... Ja, ene kant snap je het, maar je wil het natuurlijk echt heel graag zielen. Heeft het zelf ook wel eens een keer meemaken? Dat het op het allerlaatste moment toch net trok hier? Ja, en het is altijd een discussie. De ene die wil graag omdat ze wat willen in het klassement. Dus die willen wel graag. En de ander die denkt van ik doe het wat minder goed met de harde wind. Voor mij hoeft het maar niet. Dus het is altijd de helft wil wel, de ander wil niet. Dat is het gewoon. Ja, nou ja, we hebben van tevoren al bepraat. Hè. Ik denk dat Grauw, dat is de koprenner. Die weet één ding wist. Morgen bij Starum is er nog altijd de koprenner. Ja, precies. Maar ze halen de wedstrijd wel in. Zoals ik net van je begreep. Dus in die zin, hij komt er nog wel voor ze. Ja, hij komt Savis, hij komt er nog wel weer om. Nou ja, dit wie die een debuut als analist. Het eindigt wat mij een domper. Veel weinig te analyseren. Ja, je valt weinig te analyseren, ja. Maar goed, er komt nog een keer weer weer om, hè? Ja. Meerdere keren. Oké, Jeroen, Tiegetank und Safir. Ja, je begreep het dus. Ja, het gaat net terug hier op de Vluizen vanwege de waarsomstandigheden. En dus pakken we de kaarten nog even bij. Dit is het klassement op nota. De verhoren dus hier onderneerd hoor. Na 4 wedstrijden is dit het klassement. Maar nog altijd een Grauw dus als de koprenner.
En pik je eigen favoriet eruit. Want het is nog altijd dezelfde scootjes. En onderaan dus ook de Zuidwesthoeken en Drachten. Ontsaf hier. Dus deze wedstrijd vanuit de Fluzen hier in Eelenhuizen. Het is een domper, maar één ding, dat maakt het misschien een heel soort goed. We zullen inhellen en dat zal al hier komende tiertje gebeuren. Geen zielerij dus, Joert. Maar morgen, dan ben we er weer gewoon. Dan ben we in Starem. Ik zou zeggen, graag ontan. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema.